voorzichtig. Hier niet spinnen. En dan is het veilig het rechte stuk op. En dan begint hij aan zijn snelste ronde. Vol gas in 6. Kleine 260 km per uur. Dan die hele lange rechterbocht. Buiten, dan gaat het iets naar links. Lag hier die troep op die baan eerder in de kwalificatie. Dan gaan we links-rechts en dan is daar ongeveer het eerste meetpunt al. 27-6-8-1, waar die naar, ja, 27-7, zit er ietsje boven. Even wennen voor de Formule 1-kijker die altijd denkt, oh ja, groen, dan zit hij eronder. Bij E1GP is groen net erboven. Voorzichtig met gas geven, geen traction control. Wel natuurlijk gewoon schakelen op het stuur. Rechts is opschakelen, links is terugschakelen. En heel langzaam wordt het weer drukker op de baan. Dat moet ook wel met iets meer dan 4 minuten te gaan. Als je een tijd wil zetten, dan moet dat gewoon nu gebeuren. Tweede meetpunt, ook goed, 40.2. Dat is dan iets langzamer dan Australië op dat punt. En dan moet ik zeggen dat ik ervan uitga dat Robbie Keur niet op nieuwe banden gestart is. Want ik kan me toch niet voorstellen dat hij echt op snelheid achter Team Australië terecht gaat komen. Maar 46-209. Ja hoor, een halve seconde zelfs. 1:46.